Just another Saturday at Cielo Motor Services. Aan de week waar ze. Het is net werk. Wordt gewerkt. So. Nothing nicer than working for this company. Was maken een naam groot. Dat hij gezien wordt. Ja, people. Dit is wat is hier as wel. Soort er allemaal uit, meneer. Soort hulle uit. Wat is dit? Port Kruger. Port Kruger, Afrika. Port Kruger. Wat Reynolds hier also. Staan niet hier zo. Ja, dan heb ik wat Hyundai's. We've got Audis. Any vehicle you bring, it will be repaired here. There is no time for tomorrow. Yeah, but yeah. Cylinder overall. New rings. Bearings here. Hij maakt me een nieuwe toolbox. Damn it. Oh, zijn numbertjes? Ja, nee. Oh, het zijn ook hier onder de kar. Ja.